oksijenlerim. Bugünkü sanatçımızın ismi Frans Sekhuis. Çok ilginç ve ilham verici mekan göreceksiniz. Şimdiden iyi izlemeler. Frans Sekhuis, atılan ve bulunan malzemelerden yapılmış ve oluşan nesneleri ellerinin altında yepyeni bir yaşam veriyor. Frans aslında kendine özgü özel bir tarz var. Kendi tarzından birbirine bağladığı çeşitli malzemeleri bir araya getirip yeni bir sanat eseri yapıyor. Çalışmaları romantik, şiirsel ve güçlü bir ifade gücüne sahiptir. Evet, koleksiyonunun arasında bir de bir motor var. Tabii ki bu ikinci el veyahut da atık bir malzeme değil. Kendisinin motoru, motor sürmeyi de seviyor. Burada da gördüğünüz gibi değişik biblolar, her türlü yine malzemeleri bir arada görüyorsunuz. Hatta çocuk ruhunu da yansıtıyor burada. Acaba kendisi buna ne diyecek? Frans, ik zie hier ook heel veel speelgoed en dergelijke. Wat betekent dat allemaal voor jou? Ja, wat ik heel sterk heb, dat ik eigenlijk weer terug ben toen ik nog klein was. Want dat is gewoon zo. Want ik heb 6 jaar lang op een boerderij, daar ben ik geboren en ik was de jongste van 9 en ik heb mogen spelen. En ik heb op mijn 50ste dat spelen weer opnieuw opgepakt. En dat vind ik zo mooi, hè. Want als kind moest ik mij dus vermaken met spullen die voorhanden waren. En daar iets van maken. Spelen met zand en met takjes en dat soort dingen. En dat doe ik nu eigenlijk ook weer. Gewoon weer spelen met materiaal en daar proberen iets van te maken. Dat vind ik heel leuk. Wat geweldig. Çalışmalarında genellikle oyuncak bebek kafası oluyor. Bir soryum özelliği var mı? Frans, ik zie ook in jouw werk veel terugkerende poppenhoofden. Heeft dat nog een betekenis? Nee, heeft niet speciaal een betekenis, maar ik vind het wel mooi, poppenhoofden. Maar die staan op voorraad, daar gaat nog eens een keer wat mee gebeuren. We zien eigenlijk hier een echte verzamelaar wachtend op een volgende kunstwerk. Precies, ja. Ik voed mijn magazijn altijd met materiaal die ik vind op rommelmarkten. En ik kan net als je een week zonder voedsel kan misschien, kan ik hier wel een week vooruit zonder dat ik materiaal nodig heb. Ik kan wel gewoon maanden vooruit om te putten uit mijn voorraad. Ja, dat zie ik. Ja. Ja, wat kun je over je werk aan ons vertellen, Frans? Het werk heeft er gewoon heel veel te maken met wie ik ben. En wie ik ben, dat maak ik. Dus daar zit dat is een beetje het gegeven. Op school hadden wij vroeger altijd een discussie over wat is aangeleerd en wat zit in jouw genen. En ik denk dat ik heel veel aangeleerd heb in mijn eerste 6 jaren. Ik ben gecharmeerd van wilgenhout en ik heb deze takken gezocht. En dat is al een hele onderneming om op stap te gaan en takken zoeken. En op deze manier, het heeft een beetje de elegance van een hert of zo met een lange poot die uitstaat. En ik heb die 3 poten gecombineerd. En eigenlijk is dit een levensladder, zoals het gaat in jouw leven. Je klimt allerlei trapjes op die hier zo in zitten. En uiteindelijk mag je door een aantal gaten en dan kom je boven. En heel boven, daar vind je misschien wel de rust en de dingen die je zoekt. En dat kan ook gewoon een weg zijn in je leven, dat je mooie plekken zoekt en dat je rust zoekt en kunt genieten. En dat zie je ook aan dit mannetje, dat zit te rusten daarboven in het gras. Ja, dat mannetje die je net aanwees, kan ik dat ook zien als een soort zelfportret? Ja, ook. Want ik ben die weg ook gegaan. Met allerlei stapjes omhoog en veranderingen in het leven. En dingen die me gebeurden, waar ik dan weer een nieuwe beslissing nam en nieuwe stappen maakte. En uiteindelijk, ik ben wel een beetje hier, boven, in een bepaalde rust.
dingen kunnen maken en dingen kunnen doen. En niet meer zo gestrest om al die stappen te maken. Ja, want ik weet ook van jou, hè, je hebt verschillende prijzen gewonnen natuurlijk. In het begin, hè, misschien wel, ik dacht 12, 13 jaar terug, dat je prijs in het Volkspark hebt gewonnen. Ja. Ja, dat was heel verrassend voor iedereen, want ja, het is een heel bijzonder kunstwerk. Ja. Kun je je gevoel nog naar voren halen? Hoe voelde dat? En dat vind ik wel mooi. Ik had een hele romantische opstelling gemaakt in het Volkspark. En dat is dan niet alleen de kunst, maar het is ook de manier waarop je iets presenteert. Het was een soort tuin met allemaal bloemen waar je doorheen moest. En dan stonden deze mooie werken. En iedereen die er kwam, die moest lachen. Die vond al die kunstwerken heel mooi. Dat riep een lach op bij de mensen. En dat wil ik eigenlijk ook. Dat mensen dat heel mooi vinden en gaan lachen. En niet op die manier ontroerd raken. En ik had nooit verwacht dat ik die prijs zou winnen. Dus ik ben nog nooit zo blij geweest als toen. Ik heb een gat in de lucht gesproken. Ja, ja, het was, ik ben daar ook geweest, dus ik weet wat voor kunstwerken daar stonden. Ja. En ja, je kon ze niet duiden en daarom bleef je er naar kijken. En dat is de mooie van jouw werk eigenlijk, want je ziet de mooie vormen, maar je weet niet wat het is. Ja. En wat bedoelt de kunstenaar daarmee? Daar ben ik altijd geïnteresseerd in. Kun jij mij iets vertellen over wat dat betekent dat het bier tussen het gras vandaan tevoorschijn komt? Dat is gewoon de lente. De lente vieren met een lekker pilsje in het gras liggen en bloemetjes en een mooi weer. Frans, ik zie hier een lichtobject eigenlijk op de achtergrond. Dit heb ik ook al vaak in mijn kindertijd in verschillende Turkse woonkamers gezien. Vergis ik mij hiermee? Klopt. Nou, hier kun je zien dat ik gek ben op kringloopwinkels en wat ze allemaal te koop aanbieden. En heel lang zat ik al uit te kijken naar dit mooie tafereel, een Turkse waterval. Dat is fantastisch en heel veel Turkse mensen hebben die ook in de kamer hangen. En ik ben daar een beetje verliefd op, ik vind dat ontzettend mooi. En daar zit een mechaniek achter en mechanisch vind ik dat ook heel mooi. Van rollen met perkament en wat licht en dan krijg je dit effect. Heel mooi, Turkse watervallen. Gecombineerd met de oer-Hollandse taferelen. Dit werk hieronder, Frans, Ja. is dat een schilderij van jou of is dat ook gekocht? Nee, het is van de kringloop. Maar heb jij lichten erin Ja, gedaan? ik vind dat mooi. Dat is een beetje een Tirol situatie. Oh. Daar hou ik van. De romantiek van Tirol. Oh ja. En ik heb allemaal lampjes en geschilderd en ingemaakt. Ja. En dit werk heet ook, was het maar altijd Tirol. Grappig. Ja. Was het maar altijd romantisch het leven. Maar ja, je zegt je gaat dus zo'n kringloopwinkel binnen hè, en je ziet dan bepaalde dingen. Maar heb je dan ook gelijk een idee of heb je een bepaalde gevoel wat je ermee gaat doen? Of denk je van ik koop het? Nee, ik heb er geen gevoel bij, want mijn voorraad inspireert mij. Dan zoek ik materialen en dan ga ik mee aan de slag. En dan kom ik soms tot wonderbaarlijke combinaties die ik niet voorzien had. En dan ben ik er soms heel blij mee, want daar ga ik dan wat voor maken. Dus zo gebeurt dat. Ik zie heel veel werken hè, aan de wand, maar hier zie ik dus een soort, ja, een werk die niet past in het geheel. Hoe kan dat? Of zie ik dat verkeerd? Of hoe, ja. Er kwam een mevrouw bij mij en die vroeg, kun jij dat maken? En toen vroeg ik, wat bedoel jij dan? En toen vertelde ze mij het verhaal dat opa, die in de jaren 70 leefde, werkte op de universiteit in Enschede. En die was bezig met een theorie hoeveel vierkanten er in één vierkant kunnen. En dan allemaal vierkanten van een verschillende maat. En blijkbaar kun je dat niet uit je hoofd en uittekenen, dat lukt niet. Dus toen hij eindelijk de computer kon gebruiken, heeft hij dat gegeven ingevoerd. En toen kwam hij tot deze verhouding. Dit is één vierkant en daar zitten dus 21 laadjes in.
met allemaal verschillende maten, maar wel allemaal vierkant. En zelfs dit, heel mooi, dat pielendingetje is ook nog een vierkant. Een bijzonder. En als het klaar is, het zijn allemaal laadjes, dan komen deze deurtjes er nog aan. 2 stuks, ik kan ze mogen dicht doen, dan komt deze kant tevoorschijn. Wat zie ik daar? Ja. Ja, Dit zijn allemaal monsters van houtjes. Daar staat de naam op in het Latijn. En aan deze kant kun je zien dat het allemaal verschillende houtsoorten zijn. En dat komt nog zo hier aan. En dan heb je een fantastische kast die dan ook weer dicht kan. Op die manier. Jouw werk aan de linkerkant met 3 pootjes laat mij eigenlijk een beetje denken aan het werk van Dali. Ik ben gek op Dali. Vind ik heel mooi. Dus de werken maken die gewoon anders zijn, die wat uitstralen, dat vind ik wel heel mooi. Wat heeft het leven met kunst jou gebracht? Heel veel. Vooral nu. Ja. Want nu ik met pensioen ben, al een aantal jaren, toen ik 63 was ben ik met pensioen gegaan. En toen dacht ik ga niet met pensioen, ik ga een andere baan nemen. Een baan tussen aanhalingstekens. En dat is deze baan, waar ik elke dag met heel veel plezier, als ik het kans krijg, hier aan het werk ben. En dat is nog veel mooier dan werken bij een baas. Dus ik heb alle vrijheid om alles te doen. En ook dit nu in coronatijd, vind ik geen hinder, want ik ga gewoon naar deze werkplaats en ik kan gewoon werken. En als ik hier niet werk, dan leef ik niet. Dat hoort er gewoon bij. En dat is fantastisch. Mooi. Ik weet dat je gestopt bent met de AKI en er zijn ieder jaar weer opnieuw heel veel jonge kunstenaars die van de kunstacademies afkomen. Gezien jouw ervaring, wat zou jij deze jonge kunstenaars willen meegeven? Het proces wat ik ook een beetje ben doorgegaan, van eigenlijk zoeken wat je ook ten diepste motiveert om iets te maken. Dat kan met je jeugd te maken hebben, dat kan met je ervaringen te maken hebben, maar zoek iets wat bij je past. En werk dat ten diepste uit, verdiep je daarin en kom dan tot mooie dingen die persoonlijk bij jou passen en niet zomaar ergens van internet gegrepen zijn. Frans, bedankt dat we hier mochten filmen. Een heel interessant werk. Ik ben ook heel blij dat ik hiernaast kan staan, want dit werk heb ik natuurlijk wel eerder gezien. Ja. Als je zo terugkijkt naar je leven als kunstenaar, wat had je anders willen doen? Op 18 jaar al naar de kunstacademie, veel vroeger. Maar dat is makkelijk gezegd, maar zo zat mijn leven toen niet in elkaar. Ja. Dus ik had wel eerder willen beginnen aan de kunst. Want ik heb nu het gevoel dat ik er aan moet maken. Voordat ik doodga wil ik er ontzettend veel maken. Dus ik moet er aanmaken. Ik denk dat je heel veel hebt gemaakt en ik hoop ook dat je nog heel veel zult maken. Ja, dankjewel.